Deze fietsers binnen oer de helte. Ze moeten de zuidelijke lust nog dwaan. 14.820 fietsers binnen van de morgen van start gaan voor de 89e editie van de Fiets Alversterrentocht. De hoogtepunten kun je nou zien. Goedemorgen. Mooi. Nou, vroege vogels. Ja, bij de letters net, hè? Nou, ze sissen het, hè? Ja, zeker. Nou, ik hou van petit wezen. Maar een uur voor de start is wel heel enthousiast. Wow, ach. Ik ren een soort en dan is het in de regel. Ik woon die hele uren van tevoren 3 kwartier. Goedemorgen. De vroege vogels. Klopt. Ja. Want dat is jouw roer, hè? En, ben je me er iets klaar voor? Nou ja, hard. Ben je er klaar voor? Ja. Eén keer achterop zitten. Ja? Je hebt toch een weekend op een tandem? Ja. Het is maar, ja. Het zit net zo vol, dus die kunnen het sturen. Oh, dus dat maar stoet waan. Ja. Ik denk dat wij een orenzoon achterom ben, dan hebben we het knap dien. Maar ik zelf erbij van. Ja. We vind je net als idioten. Je met een fietsenmakkers? Ja, Ja? ja. Wat worden de verwachtingen? Mooi weer, weinig lekke banden en een hele leuke dag. Ik maak aan de start en dan ga ik 234 kilometer fietsen om heel te samelen voor het Foppenfonds. En in een groep van totaal 8 mensen, waaronder Siep van de ploeg, de zanger van De Kast. Ik denk dat iedereen hem wel kent. Dus ja, super mooi dat Siep en ik zien broer Jacob, maar ik Tom en Henk en Melvin en mijn achterneef Ulpegeert mooi fietsen willen. Je beetje treedt, 4 keer of zo, maar vooral dat we er een mooie dag van maken zien, dat is belangrijk. 5, 4, 3, 2, 1. Je wil niks missen? Nee. Nee, want ik heb tot jou het over en dan ga ik haast met eten. En Jo had net zo volle beweging dan in de vod. Het fietsen, dat is niks voor jou? Nee, wel op pleintjes. Wil je hem krijgen alleen bij het Wettertappunt West of hij hem echt bier in de bidon? Nee, er zit wat in. Ja. Drinken mijn maat en vooral wetter drinken, dat is goed. Het bier dat komt straks van de finish wel. Ja, dat zal een latertje worden. Ja. Dit moet een bruidsjurk voorstellen, want ik vind de meeste mensen zo saai, allemaal als racefietser. En ik denk gewoon iets gezelligs aan. En het was eigenlijk ter herdenking van zoveel-jarig bestaan, maar het is een nachthemd van mijn oma. En om het ook aan die tijd was, leek me leuk gewoon een beetje oppimpen met wat kraaltjes en zo. Zestiende keer. Ja, dan ga ik daar naar. Ik kom van Oost-Friesland, maar dit is West-Friesland, hè? Of Frieslands gewoon, hè? Ja, zoek bij de buren. Helpt natuurlijk net al als je om 4 uur op een fiets stappen om dan al in te smaren. Ja, nee, dan is het zelfs nog wat zuster. Hoeveel van die flessen heb je van het mooi? Nou, we hebben het zien mooi om en we hebben Zinnebron Pjelm. Dus daar hebben 3 Pjelm staan. We binnen al even naar de winkel West, de hel naar je hellen. Ik denk dat we hem wel uit gaan rijden, met outfits en al. Maar misschien de laatste 5 kilometer in een speedo. Gewoon een kleine weddenschap. De eerste die zeurt, die moet de laatste 5 kilometer in een speedo. Dus we gaan het zien. Wat hebben we in godsnaam in gas staan? We hebben hier een hele mooie vol XC60. Mooi een heel mooi dakrek erop. En op het dakrek zit een heel mooi bandje. En dat is weer mooi om te genieten van het mooie waar en van de fietsers. Maar meneer, jij bent hier van de laatste die dag een stempel krijgt. Ja, ik ben er van op de hoogte. Oké. Iedereen vertelt me dat van, je moet een beetje harder fietsen. Dit is de laatste stempel denk ik in Dorkum. 2 stempels, 1 van Holwert en 1 van Dorkum. Al een paar keer dienen Demi en Isa van RTV NOF verslag van de Alversterrentocht. Maar ze worden het echt wel eens zelfs ondervinden en dus stappen ze op de tandem. En ja, maar dit waar maar er goed insmaat worden. En hebben ze zelfs ondervonden hoe het is om 234 kilometer te fietsen.
verplichte fietshelm hebben we hem op. Ja, Isa, hoe wie de start? Hier ligt een hele mooie zonsopgang, dus dat wie heel mooi. Sinds wie mooi reert, dus ja, gewoon een plaatje. Die was eigenlijk wel in het, dus hey, Demi, Isa, Omroep, NOF, alles. En daar wist ik gewoon een beetje van ophyped. Elke keer dat ik zei, oh hey, we gaan weer trouw. Dus dat is echt wie je net toch dat zoveel mensen dus herkennen zoen of sa enthousiast weer. Dus echt superleuk. Smat. Dus dat hebben we nu 2-3 keer die. Dus zit er een al, hè? Maar nee, dat gaat heel best. De helmen zullen best oké. Ja, kinderen wel toch? Stendel moest nemen, hij is nog 80 kilometer te gaan voordat hij weer in Polswaard kunt aansluiten. Demi en Isa, oh je bent zelfs even lekker afstapt. Even de voeten strekken, hoe is dat? Ja. Nou, lekker. Ja, wel lekker. Dit is al de tweede keer dat we stoppen wat hier voor de bergen, maar als het doet, is kunnen we er nou aan ze weer hoe een keer verder. Oh jongens, een valpartij. Ja, dat niet in onderuit. Gaat het goed? Ja. Oh, gaat het goed? Ja, er binnen al mensen bij. Ja, lukt het zo? Ja, wat lukt het, ja? En wat gaat het? Ja. Zo, knap weer. Steeds hier te spreken met Frankrijk fietsen. Het is zo mooi. Het is wat anders als de Frieske Waarden in die, want daar ben je hem vooral actief. Maar je zit nu in de bosken van Gasteland, ligt het wel, hè? Sorry, Harm. Dit is heel wat was als de Frieske Waarden. Ja, absoluut. Absoluut. Maar de Frieske Waarden, ik vind het hartstikke. Demi, weer een stempel. Ja, fijn toch? Het is nou echt oortellen. Ja, nee, het is zo fijn. Ik ben zo blij gewoon en het is nog steeds, ik had nog steeds leuk. Hè? Tje, ik kon geen ijs van hem hebben, maar een alcoholvrij biertje. Hoe is het met hem? Ja, echt wel goed, maar ik ben zo blij dat ik er ben. Oh jemig, ja. Het wordt mentaal op een gegeven moment een beetje een strijd. In fysiek koen we gewoon echt nog wel, maar mentaal in op een gegeven moment ziet ze wie echt protestikken dat er gewoon echt geen meesten wien. En dat mist dan echt. En het laatste stuk echt, de wien snow naar bol is een dorpje nog weer wat meesten zien, maar voor de rest wie het gewoon helemaal leeg. En dan denk ik echt, we hebben die meesten die eigenlijk al die energie aan wat is maar. Ik moet hem sissen, want iedereen komt erop waarom, hè? Die vaseline. Heeft hij nog mist? Nee.
Nee, dan keer ik de pseudocrème wel, maar dat heb ik ermee beroekt. Nee, nergens van nedig. En wat is nou het eerste? Was dwangjest? Ja, natuurlijk die stempelhelly, dat kruiskehelly, het bierke en dan? Die helm hoor. Takken je weg? Ja, 100%. Jij hè? Ja. 100%, absoluut. Ja, het is traditie, maar misschien ik wel een beetje apart. Want met de Alphensterrentocht op de fiets komen de fietsers 2 keer terug Bolzert hinnen voordat ze bij de finish binnen. De meesten die hier nou binnen, die moeten de hele zuidelijke lus nog om. Dat is meestal een prachtig stukje door de bosken van Gastelaan. En daar steen ik uw verslagjouwers onder oren in Driels, Snits, Starem en in Warkum. Zit een beetje op schema voor de rest? Ja, nou ja, we fietsen eigenlijk harder dan dat we dachten. Dus dat valt dus alles mooi. Ongeveer 26 km per uur, dacht ik. Ja, en als je dan 100 kilometer opzetten hebt en je hebt een verlet van een massage, dan kan dat je. Maar dat kan ik natuurlijk als je gewoon verslag doet van de Alphensterrentocht. In Ljouwert, daar is het heerlijk vertoeven, Ljouwert. Volgens mij hebben wij nog nooit zo'n volle wetter eruit tappen. Ja, en nou ja, dat wetter moet ergens wij komen. Die rennen giele buizen eigenlijk ergens wij. Hoe zit dat systeem in elkaar? We hebben op de overkant van Oostritten, daar hebben wij een wetter. Dan zitten we op een wettertap. Dus dan moet slang doorheen. En nou ja, we hebben nog wat dikke slang, dus we hebben genoeg druk erop. En dat is dus wel genoeg voor dik 14.000 meter? Dat is nog wel genoeg, ja. U heeft hiervoor gezorgd. Is dit belangrijk vandaag? Ja, het is heel belangrijk, want de deelnemers worden erg warm. En met zo'n douche even zo water koelen ze een beetje af. Ja, en dan zeg ik, hou het hoofd koel. Heel belangrijk nu op deze momenten. Dus. En je ziet ook dat het werkt, hè? Het werkt. De deelnemers gaan eronder staan. En die hebben dan echt zoiets van, heel heerlijk. Even een beetje water over me heen. En hij rit het net achter op schema nou is het nee, we hebben geen schema. Nee, we hebben geen schema, gelukkig. Hoe gaat het voor de rest, Stuart? Heb je het zin? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Ja, ik doe voor het eerst mee. Ik vind het superleuk. Dus het is een hele belevenis. Dus ja, gaat goed. Je moet je als verslagjouwer een beetje om een inzicht te hebben in wat wij hier doen. Wij horen eigenlijk altijd nu eigen goed iepenek om te zien wat valt erop. En toen zeggen we, niets krijgt dit en dit is een tandem. En er zit al hier van dat tape omheen waar, ja, wat denk je, ja, onderkant, daar mag je net erheen. Dat is een afzetlint. Ja, ook dat. Ja. Ja, dat had mijn vader altijd in de auto liggen. Want als er iets gebeurde, was hij voorbereid. En mijn vader is 11 december jongstleden overleden. Zat 40 jaar in het Elfstedenbestuur. Van de fiets Elfsteden? Van de fiets Elfsteden, 50 jaar vrijwilliger. En daarom fietsen wij nu voor hem en hebben wij de fiets versierd. En ja. hoe heet hij uit? Wietse Fransen. Ja, 40 jaar secretaris geweest. Ongelooflijk. Ja. En dit is nou dus een hele emotionele tocht dus voor je. Ja, dat is hoe dichter we bij Bolzert komen, dan begint dat wel te spelen, ja. Ja, ik weet niet of het zo is, maar kist er wat afsluiten? Is er dan iets wat je... Een plakje doen, hè? Dat hoop ik, want wij zouden met 18 mensen fietsen, maar dat zijn allemaal snelle fietsers. Dus die zijn er straks wel. Dus ik denk dat we daar straks met z'n allen even zijn en even op een proosten. Ja. Proost op, nog één keer de namen. Wietse Fransen. Jan, het is toch gebeurd, de overritting? Het is gebeurd. Het fietsen ging heel goed. Lekker vanochtend gestart. En ja, je smeert je in, je drinkt, je hebt je voeding op orde. Dus alles ging prima. We konden lekker inhalen. Niet jagen, maar wel lekker inhalen. En ik denk, nou, ik ga weer door. Ik sta weer op. En niks.
Nee, echt niks meer. Dus het is klaar. Het is, de 4e editie moet een jaartje wachten. Werd ik het eerste, als allereerste even door hebben, dat is dat speciale dweilorkest wat hier staat. Dat is een dweilorkest uit Amerzoden. Waar ligt Amerzoden? Amerzoden ligt aan de Maas in Gelderland op 10 kilometer van Den Bosch. Dus ja, wij zijn halve Brabanders. Maar het ligt net in Gelderland. En u wilde hier natuurlijk spelen. Het Fries volkslied, zit dat er ook in? Natuurlijk. Wij komen uit de Bommelerwaard, zei ik al. Dat ligt tussen de Maas en Waal. Dus ons lijflied is het land van Maas en Waal. Maar speciaal voor deze activiteiten hier spelen we elk jaar een paar keer het Fries volkslied. En dat kunnen ze eigenlijk best wel goed. Doop is heel tijd naar de drogist rijstuurt, hè, om maar even naar Smeersel te hellen. Ja, we hadden 12 flessen meegenomen, maar dat bleek niet genoeg voor vandaag. Dus ik ben nog 2 keer opnieuw gegaan. En ik denk dat we in totaal iets van 30 flessen gebruikt hebben. Er staan hier 3 vrouwen in mooie Simmerse kleren, 1 in werkkleren. Maar je bent dus misschien al bij je vriendin. Ja, klopt. En hoe kan het dan dat je net in de fietskleen bent? Ja, ik heb andere talenten. Wij zijn volgend jaar aan de beurt. Wat zei je? Wij zijn volgend jaar aan de beurt. Oh, dan was het heel voorzichtig wezen, hè? Je ziet er opvallend fris uit, moet ik zeggen. Ja, klopt, maar dat gaat ook hartstikke goed. Ja. Want het is best wel warm zo. Ik haal even onder de douchewest. Je bent nog... Het is krek als ben krek het bed staat, joh. Zie hem eruit. Maar er staan zoveel kinderen ook met waterpistolen en jongens met emmers water te gooien, dus we koelen wel af. Die mental breakdown, die krijgt net meer. Nee, die krijg ik niet meer. Kom goed, hè? We gaan het halen. Komt even goed. Doe maar. Lisette, hoe gaat het? Ja, eigenlijk bij mij heel goed. Ja, nou, we zijn eigenlijk bijna als het juist hoe de hele route. En ja, maar heel die samenleving, dat wordt dan even een verrassing. Dus als er nog mensen doneren willen, dan kan dat natuurlijk via www.foppenfonds.nl/Lisette. Ben je mijn handicap? Misschien kun je daar toch wel meer bij. Mijn handicap, ik de Elfstedentocht fietsen. Ja, het bij ons gaat het goed. En we hebben een oude fiets gekocht. We hebben een beetje leuk maken. Nou, leuke details. En een stukje goede muziek erbij. Dus leuk. Ja. Ja, want jij bent echt een metalhead. Ja, we gaan straks ook weer nu Into the Grave. En dit is heerlijke muziek. En iedereen die je ook onderweg ziet die niet naar deze muziek luistert, vindt het ook mooi. Dus dat is te gek. Er komt nou weer een heel soort fietsers om, want die zetten hier even om dit klif op te gaan. Ja, ik heb jou even geobserveerd. Ja. Ik dacht, dat gaat niet goed. Ja, ik was heel snel gereden, bijna 30 gemiddeld. Maar nu was ik voel een beetje kapot. Oké, nou je neemt nog even zo'n jelletje. Ja. En dan gaan we je zien in Bolzwart? Ja, zeker. Hoe gaat het? Oh, warm. Warm, ja. Nou, dat is een hele goede gearvetting voor de dag. Het is warm, Jood. En dan na 234 kilometer fietsen, dan ben ze er hier bij de finish bij plein 455 in Bolzwart. Die laatste stempel kan zet worden. En dan is het tijd van blijdschap en van zelfs euforie. Ik moet eerst even wat omtekenen hebben voor deze beste mooier, want ik hoor 50 keer. Dat klopt, helemaal. En ik heb al zo'n, er zijn huldigingen hier. Hè? Ben je een beetje klaar voor die huldiging? Nou, klaar. Wanneer ben je klaar voor een huldiging? Maar gaat wel lukken, denk ik. En een koud biertje, wat wordt het? Oh, dat gaat wel lukken, denk ik. Die gaat er wel in. Hartstikke mooi, dankjewel. En lokweerske zitten we dan, hè? Ja, weer, dat is beloofd bij deze. Hey. Ja, ik behartig zijn belangen. Ja. Hoe is het met mij? Ja, goed. Ja? Maar blij dat het klaar is. Blij dat het klaar is. Hoe vier de tocht? Ja, super. Ja, we praten waar. Dat kon naar beter. Dames, vooral, ja? We hebben die blom. Je leest nog in de tuin.
Oh. Ja. Nee, wij moesten wel gelijk in de auto. We zien of dit mist, dus we zijn dan komen Zoeneblom. Ja, dan is dit toch belangrijker dat ze er binnen, neem ik hoor, toch? Of, en waar heeft nou het meeste nog in, na die 224 kilometer? Nou, een bakje patat. Bakje patat? Ja, en wat zout. Ja, het is prachtig, ja. Dat bakje patat, dat had ik net verwachten. Maar ik kan het me dan ook wel weer voorstellen. Hoeveelste keer was dit voor je? Derde keer. Ja, maar wel de beste, denk ik. Ik zou dat zeggen, waar zit hij in je ranking? Deze zit bovenaan. Ja, heel top. En is het op je hoogtepunt stoppen? Of, dat is elk jaar weer de vraag. Dus elk jaar denk ik, nou, ik weet niet of ik volgend jaar meedoe. En tot nu toe sta ik er. Dus wie weet. Wie weet volgend jaar nog een keer. Ja. Nou, na zo'n editie wel, toch? Het smaakt er meer. Dus dit is eigenlijk dat die mensen alle keer van werken hebben. 234 kilometer. En dan gaat het hier om. Die laatste stempel zat er op staat. Die laatste stempel op die kaart. Dan is hij vol. Dan krijg je het kruisje. En wat je hier krijgt, als je hem 10 keer fietst hebt, dan krijg je een attestje. 20, 30, 40, 50, ja zelfs. Ik is het haast net low. Er zijn mensen die hem 60 keer rijden hebben. Hoe gaat het hier met alle jubilarissen? Ja, het gaat prima. De 50ers die ben best wel heel snel fietssteward. Ze zijn samen binnen. Die kennen de route natuurlijk. Wat zijn je? Die kennen de route natuurlijk. Ja, zeker, dat denk ik, ja. En hoe komen ze hier dan binnen? Want dit is nogal wat, hè? 50, zelfs 60. Ze zijn heel blij. Gewoon heel blij. En ze worden dan huldigen. Trouwens bestuur, ze krijgen kroon, ze krijgen een heel mooi onteken. Dus ja, helemaal opgelucht en blij. Dat onteken, hebben we dat hier ergens lezen? Wat is het? Dit is het ereteken dat je voor 50 keer mooi doggen. Zo, dat is een prachtige niet. En die kan op een squashiemantel, denk ik. Dat dacht ik ook, ja. En weet je hoeveel had er voor de 50ste keer mooi doggen? 8 keer. Jongens. Zo, en die 60, is die al Delbest? Die is al bij een huis. Ze binder, Lisette Lokweerske Aldereer. Oh, dankjewel, dankjewel. Hoe viel je op dit stuit? Ja, heel trots dat we dit mooi met elkaar dienen. Net alleen nog de mensen die fietst hebben, maar ook de vrijwilligers. En Sietse Prins van Sprach en Richtje van Foppenfonds. Er is 4.000 euro ophellen voor het Foppenfonds. Dat wordt onder groot gejuich ontvangen hier in Bolzet. Dat is fantastisch mooi voor zelfs voor al die mensen die daar Sahabest wat die in hebben. Voor alle donateurs en de Watex zijn van ja, het is onnota 4.000 euro. Want vanzelfs de donaties kunnen nog heel diep binnenkomen. Dus waar wit komt het allemaal heger. Meesten ben je in euforie, dus waar wit dat meesten tikken. Wist wat? Ik heb die 234 kilometer rijden. En hoor met ik een sportbank kennen. Het Foppenfonds. Verwacht je nou, onnota is het in ieder geval 4.000 euro. Dat weer dan de 89ste editie van de Fietsalverstedentocht. Mooi, prachtig, mooi waar. Een soort drinken, een soort smarren, maar ook een soort willen hebben onderwijs. Zelfs maar de fanatiekelingen die het hem al 10 keer dien hebben. En de nijelingen. Tak om hier, dan in de Verswerren Fietsalverstedentocht. De 90ste keer dan, graag ondanks.